Rijke mensen hebben altijd een voorkeur gehad om op heuvels te wonen. Dat was in de Romeinse tijd ook zo. Toch zal de Happy Few van nu met open mond staan kijken als ze zouden zien wat de Romeinen op de heuvel bij Plasmolen bouwden. 1900 jaar geleden stond hier een villa met een breedte van maar liefst 84 meter, voorzien van fresco's, wandschilderingen, vloerverwarming, een eigen badgebouw en terrasvormige tuinen. Zelfs voor onze begrippen zeer luxe. Wie er heeft gewoond is onbekend. Waarschijnlijk een hoge officier uit legioenstad Nijmegen of een prefect die de regio bestuurde. Wat een druiven. Ja, heer. Dit wordt voor het eerst een fatsoenlijke oogst. Het groeit allemaal geweldig. We hebben prachtig veel zon gehad. De godin Flora is ons welgezind. Ja, dit is de beste zomer in al die jaren. Vorig jaar. Oh, niets dan kou en regen. Ik dacht bijna, nog zo'n zomer en ik ga terug naar Rome. Nou, als ik zo vrij mag zijn. U zit liever hier een zomer in de regen dan ook maar één dag in zonnig Rome. Ja, die halve barbaren hier, die kruipen wel. Dat is in Rome wel even anders. Arrogant volk. Voor je het weet, heb je je flink gebrand. Daar heb je in Rome geen straaltje zon voor nodig. Nee, ik zit hier beter. Ver van die stinkende stadswind. Heeft u het anders al gehoord? Ja. De termen van Trajanus zijn geopend. Ja, ze zijn vast prachtig geworden. Maar ik moet er niet meer aan denken, hoor. Die smerige volksbaden. Maar ja, in Rome moet je wel. Fatsoenlijk baden in je eigen huis is daar helemaal onbetaalbaar. Zelfs voor een goed betaalde prefectus civitatum. Nee, hier op de heuvel ben ik mijn eigen keizer met mijn eigen termen. Heer, ik denk dat we genoeg druiven hebben voor wel 10 vaten eigen wijn dit jaar. Je bent een meester onder de slaven. Eigen wijn. Je geeft me de beste reden om Rome voor altijd te vergeten. Of het Marcus echt is gelukt om 1900 jaar geleden fatsoenlijke wijn te maken, is niet bekend. Zeker is dat de eigenaar van de villa geïmporteerde wijn uit Zuid-Europa dronk. De laatste jaren wordt in de regio voor het eerst weer succesvol wijn verbouwd.